Ik heb dus voor het eerste keer dat ik schilderijen laat zien. Ik ben eigenlijk beeldhouwer van beroep. Oh ja, want we staan hier ook bij dat kunstwerk met die gouden knop. Ja, prachtige gouden ding knop. Om manshoge of vrouwhoge, een vrouw. Ja, of van metalen, marmeren, metalen, sculpturen, van alles. Naturalistisch of figuratief. Ja. Ik zelf ben 2 keer in New York geweest en ik hou zoveel van die stad. Geweldige stad. Lukt het dan om met bijvoorbeeld zo'n beeld mee te nemen? Of kisten? Nee hoor, ik zou er gewoon heen gaan en maak gewoon daar eentje. Oh ja. Dit heb ik in een paar dagen gemaakt. Dus zo gepiept. Ja, ga je dan niet sjouwen met zo'n ding als je daar ook kan maken? Ja, dus geef mij maar een atelier daar en ik maak mijn dingen daar. Weet je? Dus, en de schilderijen, doeken, ja, die haal je uit het frame, die rol je op en die neem je mee. Ja, ik had het op Facebook gezet, maar wat u al zei, hè? Vrienden zijn allemaal kunstenaars, dus allemaal mensen zonder geld. Ja, precies. Maar ja, dan lopen hier toch ook mensen langs die denken van nou, het staat misschien wel leuk in de tuin. Oh ja? Of niet, het moet binnen staan. Ik weet het niet. Ik zou het niet in de tuin zetten. Nee? Nee. Waarom nemen de mensen dat nou niet mee? Er moet toch iemand zijn die zegt van dat zet ik in de tuin? Ja, of mag dat niet? Moet het, want je schoonmoeder zei van, nou ja, in de tuin. Nou, ja. Het is geen buitenbeeld dan. Het is nogal, mag... ja, het gips kan gewoon buiten staan. Het is gelakt gips, dus het kan gewoon buiten staan. Gewoon gips? Het is gips en gelakt. Dus het is weerbestendig. Ja, nou, dit zou ik dan weer ergens op het dak zetten of zo. Op het dak? Ja, ja op een dakterras. Dat je er niet in slaat dan? Nou, ik heb toevallig een soort penthouse op mijn dak gezet en... En dat is van stalen bogen. En daar heb ik bliksemafleiders op zitten. Dus daar blijft het onder. Ja. Dus daar ga ik er niet bovenop zetten. Nee, dat niet de bliksem in de edele delen slaat. Nou, het lijkt me wel interessant om te kijken wat er dan gebeurt.